variant voorkomen. Het gaat om 8 gebieden, waarvan 3 in Londen. Ook inwoners die geen klachten hebben worden getest. Een Britse onderminister noemt het opduiken van de Zuid-Afrikaanse variant zeer zorgwekkend. De gemeente Krimpenerwaard schakelt kinderen in bij de strijd tegen internetcriminaliteit. Door een spel te spelen leren kinderen tussen de 8 en 12 jaar over de gevaren. Het idee is dat ze die kennis daarna overdragen aan hun oudere familieleden, zegt de burgemeester. Kinderen die leren sneller, die zijn toch wat meer gericht op het gebruik van internet dan hun ouders en zeker hun grootouders. Dus we hopen dat kinderen hun ouders en hun opa's en oma's een beetje streetwise willen maken op het internet. Problemen op het spoor bij Amsterdam. Het treinverkeer van en naar de hoofdstad is zeker tot 12 uur gestremd door een storing in de verkeersleidingspost van ProRail. Mensen moeten rekening houden met wel 2 uur extra reistijd. En er reden vanochtend ook geen treinen van en naar Rotterdam. Dat kwam door een stroomstoring, die is inmiddels voorbij. De storing in Rotterdam had ook gevolgen voor het Erasmus MC, het verkeer op de Erasmusbrug en de kaartautomaten van de RET. Een kleine uitgeverij in Zaandam plukt de vruchten van het succes van de populaire Netflix-serie Lupin. In die serie speelt een Frans boek een grote rol. En een Nederlandse uitgever heeft de reeks een paar jaar geleden laten vertalen. Het Franse boek, en dus ook de serie, gaat over de galante inbreker Arsène Lupin, zegt de uitgever. Hij is daar gewoon echt een nationale held. Dus ik dacht, dat moet ook in Nederland. Moeten mensen ook leuk kunnen vinden, dit. Dit is zo origineel. Dus toen startte ik inderdaad in mei 2016 met boek 1 en boek 2. Niet wetende dat het nu 5 jaar later zo'n hit zou worden. Ja, en nu moeten er veel boeken worden bijgedrukt. Het weer. Vanuit het zuidwesten trekt neerslag over het land. Vanmiddag in het noorden mogelijk sneeuw. Het is 0 graden in Groningen tot 11 in het zuiden. Dankjewel. Verkeersinformatie, Wijnand Zwaan. Waar staan de files? Op de A13 van Rotterdam naar Den Haag. Er wordt gewerkt aan de camera's bij Delft-Zuid. En dat veroorzaakt file vanaf knooppunt Kleinpolderplein. De vertraging is een kwartier. 2 rijstroken zijn dicht. Verkeer van Rotterdam naar Den Haag kan beter omrijden via de Keteltunnel over de A20 en de A4. Dankjewel. Geef je woning een gezonde, comfortabele... Johns and a high five we take. You do away with the hug and a handshake. I said hello to the love in the world. Open your hearts, people, let your love unfold. Yeah. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. Een banner bij Radio SKS betekent, uw site of bedrijfsnaam wordt vele duizenden keren per dag gezien door een multicultureel publiek. Kuliang Panesi Sinesi Blakaman, Radio SKS is voor ons allemaal. Direct resultaat, meer bekendheid en meer bezoekers op uw site. Flexibele plaatsingsmogelijkheden voor een vast maandbedrag. Zeer betaalbaar, al vanaf €90 per maand met opstartkosten van €25. Contractduur minimaal 3 maanden. U steunt ons initiatief en zo kunnen wij de site en het radiostation blijven ontwikkelen. Informatie algemeen telefoonnummer 036 545 1763. Ria Mandjes 036 53 29 43 4. Telefoon 06 398 928 en 855. E-mail radiosks@live.nl. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. The next generation. We are the hottest, the latest sensation. No Monday, no Sunday. Every day is fun day. It's your choice, it's your scene. SKS.
En dan is het nu weer tijd voor een vol uur muziek en informatie op Radio SKS. Radio SKS. It's only your choice. It's Radio SKS. Hariom, namaste Narayan. Dus we hebben swagatum. Welkom on Radio SKS, your choice, your station. De topic van vandaag, beste luisteraars, jawel. Voordat ik daarmee aan de gang ga, wil ik toch even Lila Tulsi van harte welkom heten bij Radio SKS en Dayantri Gopal. Ook een hele goede morgen. Fatima Chotkan, ook Fatma Chotkan, ook van harte welkom to Radio SKS. Jawel. Dus de topic van vandaag, jawel, ik denk misschien een beetje heftig of niet heftig, maar in ieder geval, het moet over gesproken kunnen worden natuurlijk. Het is namelijk zo, beste luisteraars. Er wordt gezegd van, ik ben een hindoe weduwe vrouw van 50 jaar oud. En heb 3 kleinkinderen. En nu, zeg maar, wil ik weer een vriend hebben. En met name ook natuurlijk voor het seksleven. Hoe kijken mensen tegen me aan? Is het schande dat ik dat wil? Dat is het discussie hier bij Radio SKS. Dus een hindoe weduwe vrouw, 50 jaar, 3 kleinkinderen. En ja, ze wil haar leven weer oppakken. Tot hoe ver kijken jullie daar, zeg maar, negatief of positief tegenaan? Jawel, let me know hier on Radio SKS. Dus uw mening hier bij Radio SKS. Natuurlijk, jawel. Ja, dus we hebben een weduwvrouw van 50 jaar met 3 kleinkinderen. Jawel. Ze is enige tijd weduwe natuurlijk. En ze wil haar leven weer oppakken. En ze heeft behoefte aan een vriend. En ze heeft ook behoefte aan seks. Dus we hebben hoe kijkt u daar tegenaan? Zou dat moeten kunnen? Of zeg je van nou, dat is een schande dat een vrouw dat wil met 3 kleinkinderen? 36 52 50 898. Mag je jouw reactie geven hier live in de studio. Maar je mag ook via WhatsApp op 06 471 091 42 je mening schrijven. Dus jawel, het zou beter zijn als je dat via de WhatsApp doet. Want als je reageert via, zeg maar, nou ja, dat mag ook wel natuurlijk. Maar de kans bestaat dat het dan naar boven toe gescrolld wordt. En dat ik daarna de bericht niet meer kan lezen, zoals u dat weet. Jawel, dus jawel. Hebt u daar uw mening over, dan hoor ik dat heel graag. En het volgende nummer in de player, jawel, die draai ik af voor Lailun Nisaroyen. धोखा आ गया था कि रेनू नहीं है वो तो अपने कमरे में हाँ 103 डिग्री बुखार हाँ बेचारी सभी पूछ लिया जान लिया आंखों से मान लिया
मिलने की रुत अंधियारी रे चांद सखी पूछ लिया जान लिया आंखों से मान लिया पर न पूछे अनोड़ी रे मिलने की रुत अंधियारी रे जब जब काली रात हुई है दो दिल की खुल के बात हुई है हाय हाय बात हुई है बात हुई है जब जब काली रात हुई है दो दिल की खुल के बात हुई है यही बात न जाने एक न माने मैं तो आनंद से हारी रे मिलने की रुत अंधियारी रे चांदनिया से भी लगे प्यारी रे लकी पूछ लिया जान लिया आंखों से मान लिया पर न पूछे अनोड़ी रे मिलने की रुत अंधियारी रे डोल पवन का चढ़ता जाए जहर तेरी लगन का हाय हाय तेरी लगन का तेरी लगन का जो झोंका डोल पवन का चढ़ता जाए जहर तेरी लगन का पिया मन में उठे हाय बोल के रह जाए मोरी पायल बिछारी रे मिलने की रुत अंधियारी रे चांदनिया से भी लगे प्यारी रे सखी पूछ लिया Ja, bij de Sobhebino Gietko Smapkate, de ga jij to programma Samilo Wahim. En goedemorgen met Radio SKS, u bent live. Hallo, goedemorgen. Hoe kan hij? Hallo. Sorry, ik dacht niet dat ik live ben, maar... Oh, oké. Ja, het is de topic, hè. Dan gaan we altijd live. Oké, maar ik doe je even eraf en dan belt je me nog een keer, ja? Ja, is goed. Oké, dat was dat. Dus we hebben nog चलते हैं गीत को आगे बढ़ाते हैं और ये जाने दोस्तों भाई बहनों लाइलून निशा रोजन के वास्ते Khatam, jawel, lovely song, jawel, dus wij benoemen. De topic van vandaag, zoals u dat weet, beste luisteraars, jawel, kijk de hekkie, uit je programma, een weduwe vrouw van 50 jaar met 3 kleinkinderen, jawel, enige tijd natuurlijk weduwe, en ze weer haar leven weer oppakken, ze weer een vriend, jawel, niet alleen voor koffie drinken, maar ook voor de seks en noem maar op. Hoe kijkt u daar tegenaan? Moet het kunnen of zegt u van, nou schande dat deze mevrouw dat wil? Nou hoor ik graag van u hier bij Radio SKS. Your choice, your station. Jawel. गीत संगीत के साथ में दोस्तों भाई बहनों आपके सेवा है तो आइए प्रोग्राम में पेश करते हैं अगला नगमा खास करके गायत्री पूरन के वास्ते. गायत्री welkom and just enjoy.
सोचा नहीं ओ मैंने कभी सोचा नहीं मेरे दिल को ये क्या हो गया राहों में यूं ही मिलती है तो बनती है क्यों अजनबी तेरी अदा ने जादू किया है सुनो मेरे हमनशी राहों में यूं ही मिलती है तो बनती है क्यों अजनबी तेरी अदा ने जादू किया है सुनो मेरे हमनशी मैंने कभी सोचा नहीं ओ मैंने कभी सोचा नहीं मेरे दिल को ये क्या हो गया मैंने कभी सोचा नहीं ओ मैंने कभी सोचा नहीं मेरे दिल को ये क्या हो गया यावरी मैंने कभी सोचा नहीं था कि शर्मिला लाला मेरी इतनी करीब हो जाएंगे। वेल प्यार और यानी कि मोहब्बत के साथ प्रोग्राम में लाया है यानी कि शर्मिला लाला के वास्ते। दोस्तों wij hebben de topic van vandaag zoals ik u zei van vrouw 50 jaar enige tijd weduwe 3 kleinkinderen. Jawel, en ze weer haar leven weer oppakken. Ze wil niet trouwen, maar wel een vriend en ook zeg maar seks, jawel. Maar hoe kijkt de mensen er tegenaan? Is het een schande dat deze dame dat wil? En name, u moet natuurlijk wel zeg maar denken dat
het een Hindoestaanse vrouw is, beste luisteraars. Jawel, dus daar moet je wel rekening mee houden. Dus Ria zegt het volgende van 50 is nog een jonge leeftijd. Dus als zij de verlangens heeft, is daar niks mis. Dus nog heel gezond op dit terrein. Maar hoe kom je aan een goede partner? Dus wij benoemen, wat is de definitie van een goede partner? Ria, let me know on Radio SKS. Wat verstaat u onder een goede partner? Deelprakash Sporen zegt het volgende. In geval bij deze dame zou ik voorstellen om doordacht en voorzichtig te handelen. Kijk vooral vooruit bij het nemen van een beslissing. En wanneer familiebanden in deze familiebanden zich zouden aandienen, is het altijd verstandig deze flink onder de loep te nemen. Jawel, dus wij benoemen. In ieder geval, emoties laat je nooit in een hoek drukken. Het is trouwens het leven. U zult het zelf moeten bepalen. Uw missie op aarde reeds volbracht. Ga een vermenigvuldig. Het leven gaat door. Maar mijn inzien, waarom geen andere relatie? Het is uw leven, jawel. Dan je water deelpraat sporen voor your reaction on Radio SKS, jawel. Mevrouw, heb altijd vertrouwen in jezelf. Als een kritiek zou mogen komen op jouw plannen, twijfels, gelijk jouw delen. Je doelen zullen, zeg maar, realistisch zijn en de plannen zullen dik in orde zijn. Dankjewel, Deelprakash, voor jouw reaction on Radio SKS. Zijn er, even kijken of we nog meer relatie hier hebben, of meer relatie, meer, jawel, reaction wil ik zeggen, jawel. Reaction on Radio SKS, dus wij hebben de topic van vandaag, jawel. Ouder staat met Sharmila Lala, die heeft een verhaal die zegt van, mijn oma kwam alleen te staan met kinderen. Ze nam een relatie. En haar opa was overleden toen hij 36 jaar was. Jawel, dat is wat wij benoemen. Dus oma kwam alleen te staan met kinderen. Ze nam een relatie. Heel de familie was boos. De familie vond dat ze zelfmoord moest plegen. Dat is toch heel erg? Jawel, dat is zeker zo. Mijn oma was in die tijd 33 jaar. Ja, dus wat breng je dus bij me nog om niet een andere leven te nemen? Maar ja, goed, ik bedoel van, we weten allemaal van hoe het gaat onder, als we het hebben over het Hindoeïsme en onder de Hindoestaanse mensen, van tot hoeverre wordt dat door de familie, is het een gunfactor of is het een soort van het geloof van dat moet je dan niet meer doen? Jawel. Dikadaito, waarom zou niet mogen als de vrouw wil? Het zou kunnen, zegt Kausalji, altijd moet mogelijk kunnen zijn. Dankjewel Kausalji voor jouw reaction on Radio SKS. Sigel Mahabir die zegt ook van, het moet zeker kunnen. Maakt niet uit wat voor geloof je hebt en hoe oud je bent. Iedereen heeft recht om gelukkig te zijn. Het is jouw leven. Thank you very much on Radio SKS om jouw reactie te geven. Dus wij benoemen van harte. Dankjewel nogmaals. Jawel. या भाई दोस्तों भाई बहनों बिना हरपाल आ गया है प्रोग्राम में तो बिना जी कुछ तो बताइए ना कि de topic van vandaag waar we het hebben over een dame van 50 jaar oud met 3 kleinkinderen. Jawel, enige tijd zeg maar weduwe, ze wil haar leven weer oppakken. En ze wil weer een vriend hebben. Niet trouwen, gewoon een vriend natuurlijk. En ook voor de seks. Jawel, dus wij hebben nog. Moet dat kunnen? Of zegt u van deze dame die moet zich schamen en zelfmoord zou moeten plegen? Hoe kijkt u daar tegenaan, beste luisteraars? De topic hier on Radio SKS. Jawel. तो आइए ना दोस्तों भाई बहनों अगला नगमा प्रोग्राम में पेश करने जा रहा हूं मैं और वह है खास करके मुन्नी झिंकू के वास्ते
मुन्नी जिनको welkom. बड़ी दिनों बाद आपकी दर्शन हुआ है. Nogmaals, van harte welkom en mocht het zijn dat je wil reageren, welkom. कोई माने या न माने जो कल तक थे अनजाने, कोई माने या न माने जो कल तक थे अनजाने, वो आज हमें जान से भी प्यारे हो गए. कोई माने या न माने जो कल तक थे अनजाने, कोई माने या न माने जो कल तक थे अनजाने, वो आज हमें जान से भी प्यारे हो अब तो हमको एक ही सपना पूरा करना है, जन्म जन्म का प्यार तुम्हारी मांग में भरना है. जिस दिन से तुमको जाना हमने किस्मत को माना, तुम्हारा ही होना था तुम्हारे हो गए. हाय कोई माने या न माने जो कल तक थे अनजाने, वो आज हमें जान से भी प्यारे हो गए. ऐसे न देखो हंस कर हमको कुछ हो जाता है, तन पर काबू रखते हैं तो मन खो जाता है. दिल खो कर दिल मिलता है, अब हमसे क्या पर्दा है, जब आंखों ही आंखों में इशारे हो गए. हाँ कोई माने या न माने जो कल तक थे अनजाने, वो आज हमें जान से भी प्यारे हो गए. आँखों में डोरे, गालों पे लाली, होठों पे फूल खिले हो. जितना भी देखे दिल नहीं भरता, तुम हमें खूब मिले हो. ये काली काली जुल्फे, ये गोरी गोरी बाहें, कितने सारे जीने के सहारे हो गए. हाँ कोई माने या न माने जो कल तक थे अनजाने, वो आज हमें जान से भी प्यारे हो गए. हाँ, कोई माने या न माने जो कल तक थे अनजाने, वो आज हमें जान से भी प्यारे हो गए. कोई माने या न माने जो कल तक थे अनजाने, वो आज हमें जान से भी प्यारे हो गए. वो आज हमें जान से भी प्यारे हो गए. कितना मोई बोली इसने. जब कोई जाने या ना जाने कल तक थे अनजाने, मुन्नी जिनको के वास्ते प्रोग्राम में पेश किया गया है. प्यार भरा नगमा दोस्तों भाई बहनों. En nog steeds de topic van vandaag दोस्तों भाई बहनों. देखा जाए तो 2 मिनट गुजर गया है 11:02 over de klok van 11:30 studio tijd. Jawel. तो दोस्तों भाई बहनों, मुझे बताइए कि इसके बारे में आप क्या सोचते हैं. Een dame van 50 jaar oud, weduwe, 3 kleinkinderen. Jawel. En ze weer haar leven weer oppakken. Jawel. Ze wil weer een vriend hebben. En niet alleen een vriend voor een bakje koffie, maar ook voor de seks.
Hoe kijken mensen daar tegenaan? Is het schande dat ik dat wil? Vraagt deze dame hier on Radio SKS. Uw mening van harte welkom dus bij me. Laat deze dame niet in kou staan en vertel wat u hiervan vindt. Jawel. Natuurlijk zeg maar in je achterhoofd nemen dat het wel een Hindoestaanse vrouw is en dat, jawel, hoe dieper je in de Hindoeïsme zit, hoe erger het is om weer overnieuw te trouwen. Want in feite zegt men in het Hindoeïsme van als je man overlijdt, dan moet je mee op de brandstapel. Maar dat is natuurlijk heel oud en noem maar op. Maar er zijn nog genoeg mensen die daar tegen zijn. Zoals de dame die, zeg maar... de familie van Sharmila Lala dat vertelt van ondanks dat zeg maar opa overleed op 36-jarige leeftijd en oma die was 33 jaar en ze heeft een nieuwe relatie genomen, maar de familie heeft haar niet in dank afgenomen. De familie vond dat ze zelfmoord moest plegen. Ja, dus dat kan ook, dat men dat niet accepteert en तो दोस्तों भाई बहनों यहाँ इस तरह से देखा जाए कि Kouser Hemai programma बताते ik was 49, dan had ik ook vriend, dus geen schande. Had mijn kids ook verteld en die vonden het ook allemaal prima volgens Kouser Hemai. Dus moet kunnen volgens Kouser Hemai. Dus heb je de behoefte aan, dan moet je het gewoon doen. Jawel. Anno 2021 moet het kunnen, zou je zeggen, hè? Beste luisteraars, jawel. Kouser Hemai, dankjewel voor jouw reaction on Radio SKS. Mag ik het volgende nummer dan voor jou afdraaien? Kouser Hemai, was het? अच्छा तो वो तुम हो तुम हो तुम हो
अच्छा तो वो तुम हो तुम हो तुम हो कई दिन से मुझे कोई सपनों आवाज़ देता था हर पल बुलाता था अच्छा तो वो तुम हो तुम हो तुम हो तुम हो तुम हो तुम हो Arie, ja weet toch, mij toch hoe nou? Jawel, hoe kan je dat nou vergeten dat ik het ben, Kosel Hemai? Jawel. Kosel, que was het programma Peskia Gea, hier dus op Haibenu. Ik had u met u over de topic van een 50-jarige weduwe, dus op Haibenu, met 3 kleinkinderen en dat, zeg maar, dat zij haar leven opnieuw wil oppakken, dus op Haibenu. Jawel, maar hoe kijk eigenlijk hoe zegt u dat, de familie, jawel, daar tegenaan, zoals positief als negatief. Uw reactie hier bij Radio SKS, दोस्तों भाई बहनों, जवाब जरूर मुझे बताइए कि आप क्या इसके बारे में सोच रहे हो। तो चलते हैं दोस्तों भाई बहनों आगे प्रोग्राम में, और मैं कुछ बातें आपके मध्य में पेश करना चाहता हूं, बस सुनते रहना। Doorzo bij het programma बताते हैं weduweverbranding, zoals u dat misschien wel bekend in de oren klinkt. Hoe is het verhaal nou eigenlijk, beste luisteraars? Weduweverbranding, Mesataya, was een vroeger in India en Indonesië voorkomende praktijk waarbij een weduwe zich opofferde doordat zij al dan niet in verdoofde toestand samen met het lichaam van haar overleden echtgenoot werd verbrand. In India werd deze praktijk doorgaans sati genaamd, in het Engels vaak als sute geschreven. Jawel, dit betekenis van het woord is deugdzaam vrouw. In de praktijk werd altijd verondersteld op vrijwilligheid te berusten. Er werd echter vaak zware morele druk op de weduwe uitgeoefend om hierin toe te stemmen. Een deugdzame vrouw hoort het niet te begeren haar echtgenoot te overleven. Nooit was het zo dat alle weduwen hieraan werden onderworpen. Ook in het periode dat ze allemaal in zwaag was. Vanaf de vroege middeleeuwen, dus tot in de 19e eeuw, werd waarschijnlijk zelden veel meer dan 1% van de weduwen gedood. Het percentage kon aanzienlijk hoger zijn bij vrouwen van hoge kasten. Omstreeks 1830 heeft de Britse kolonibestuur deze praktijk verboden. De Franse schrijver Julius Verne verwekte desondanks in 1873 nog een vrouwenverbranding in zijn boek De Reis om de Wereld in 80 dagen. Hierin werd de hoofdpersoon Pelias Vugu, de jonge Indiase weduwe Auda van de brandstapel. In 1903 kreeg het Nederlandse koloniebestuur op het eiland Bali te maken met een weduweverbranding bij de dood van vader van een raja van het vorstendom. In Bali was deze praktijk gangbaar onder de hoogste kasten en werd door het bestuur van het expeditie naar Bali in 1906 tot 1908 verboden. In Nepal werd sati verboden in 1920. In 2006 werd een geval van sati gemeld in de Indiase deelstaat
Madhya Pradesh. Tot zover wat betreft het verhaal over het weduweverbranding. Dus we hebben nu dat als je man overleden is en je bent weduwe, dat je dan je zeg maar moet op de brandstapel begeven. En zoals het nu in 2021 is, beste luisteraars, natuurlijk is dat niet meer van deze tijd, hè. Zou zeggen, dus we hebben nou. इसी तरह से आपके मध्य में पेश किया है, कुछ बातें बताया है. होप dat je er een beetje wijs van bent geworden. We चलते हैं डॉक्टर नाम आगे और अगला नगमा जो प्रोग्राम में पेश करने जा रहा हूँ दोस्तों भाई बहनों. देखा जाए तो बीना हरपाल प्रोग्राम में साथ दे रहा है, साथ में Tiwang Hernawang Karno. Jawel, good morning. Jawel, और सबित्री उमराव और बीना हरपाल. तो आइए दोस्तों भाई बहनों एक नगमा इस से प्रोग्राम में पेश करते हैं बीना हरपाल के वास्ते. कागज की कश्ती में है सवार, सजनी तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार हो, सजनी तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार, ओ सजना तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार. कागज की कश्ती में है सवार, कागज की कश्ती में है सवार. ओ सजना तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार, ओ सजना तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार, ओ सजनी तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार हो. कागज की कश्ती में है सवार, कागज की कश्ती में है सवार.
कश्ती में है सवार ओ सजना तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार ओ सजना तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार हो कागज की कश्ती में है सवार कागज की कश्ती में है सवार प्रेम की नैया ढूंढे ना किनारा हो प्रेम की नैया ढूंढे ना किनारा सागर धरती छत अंबर हमारा सागर धरती छत अंबर हमारा चाहत हमारी होगी न कम चाहत हमारी होगी न कम मरने का होगा ना फिर कुछ हमको गम मरने का होगा ना फिर कुछ हमको गम तेरी खातिर जन्म लूं हजार हो तेरी खातिर जन्म लूं हजार कागज की कश्ती में है सवार कागज की कश्ती में है सवार ओ सजना तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार ओ सजना तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार ओ सजनी तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार कागज की कश्ती में है सवार कागज की कश्ती में है सवार ओ सजनी तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार हो सजनी तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार ओ सजना तेरा मेरा मेरा तेरा प्यार कागज की कश्ती में है सवार कागज की कश्ती में है सवार या दोस्तों भाई बहनों, कागज की कश्ती में है हम सवार और बीना हरपाल के वास्ते प्रोग्राम में पेश कर रहे थे और बीना भी पानी में यानी कि तैर रहा है यानी कि कागज के कश्ती के साथ में भी यानी कि स्नान कर रहा है। तो दोस्तों भाई बहनों, द टॉपिक जो आपके मध्य में पेश किया गया था over de een 50-jarige vrouw, 3 kleinkinderen, enige tijd weduwe en ze wil haar leven weer oppakken en ze wil weer een vriend hebben. Jawel, en niet alleen voor de koffie, maar ook voor de seks. En hoe kijken er mensen tegenaan? En ze vroeg zich af van, is dit een schande dat ik dit wil? Dus wij benoemen. Dank u allen hartelijk voor het reageren op deze topic hier bij Radio SKS. En hoop dat deze dame er wat mee zou kunnen doen. Dus ik zou zeggen van, laat je geluk niet afpakken. Zo werd gezegd door
de meerderheid hier bij Radio SKS. Dus gewoon doen, zou ik zeggen. Jawel, jawel, Ria die zei ook van, maar hoe kom je aan een goede vriend? Jawel. Dus ik zou zeggen van, als u een vriend gevonden hebt, een goede vriend, kunt u misschien Ria vertellen van hoe u dat gedaan hebt, dat misschien Ria ook aan een goede vriend kan komen. You never know, hè. Dus we hebben nu het laatste nummer hier bij Radio SKS voor de klok van 12 uur. Jawel, het nummer draai ik af voor, nee, मैं नहीं, लेकिन सावित्री उमराव प्रोग्राम में यानी कि फरमाइश करते हैं ये प्यार भरा नगमा सावन का महीना पवन करे शोर. क्या बात है दोस्तों भाई बहनों, मिलन फ्रॉम मिलन 1967 का गीत है. सावन का महीना पवन करे शोर. सावन का महीना पवन करे शोर. सावन का महीना पवन करे शोर. पवन करे शोर. पवन करे शोर. अरे बाबा शोर नहीं, शोर शोर शोर. पवन करे शोर. हाँ, जियारा रे झूमे ऐसे जैसे बनमाना छे मोर. सावन का महीना पवन करे शोर. जियारा रे झूमे ऐसे जैसे बनमाना छे मोर. सावन का महीना पवन करे शोर. जियारा रे झूमे ऐसे जैसे बनमाना छे मोर. राम गजब ढाए ये पुरवैया. नैया संभालो किस खोए हो खिवैया. राम गजब ढाए ये पुरवैया. नैया संभालो किस खोए हो खिवैया. ओए पुरवैया के आगे चले ना कोई जोर. जियरा रे झूमे थे जैसे बनमाना थे मोर. सावन का महीना पवन करे शोर. जियरा रे झूमे ऐसे जैसे बनमाना थे मोर.
सावन का महीना पवन करे शोर। दोस्तों भाई बहनों, इस तरह से प्रोग्राम में पेश करे थे सवित्री उमराव ऑन रेडियो एसकेएस। चलते दोस्तों भाई बहनों, reclame en nieuws. उसके बाद में bedrijvigheid. Altijd thuis in de regio. Het station dat je verrast. Voor jou. Alleen samen krijgen we het coronavirus onder controle. Daarom blijven we zoveel mogelijk thuis en gaan we alleen naar buiten als het echt nodig is. We geven elkaar dan de ruimte. In de supermarkt, op straat en onderweg. Want alleen samen kunnen we 1,5 meter afstand houden. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Radio SKS is een dienstverlenend radiostation voor de samenleving in Nederland en ver daarbuiten. Radio SKS richt zich voornamelijk op etnische minderheden. Radio SKS zal zich vooral richten op het verspreiden van informatie over gemeentelijke instellingen. Daarnaast zendt Radio SKS het Nederlandse nieuws uit in een aantal buitenlandse talen. Uiteraard ontbreken de amusementsprogramma's ook niet. Al deze programma's worden bedacht en gemaakt door vrijwilligers uit verschillende allochtone groepen. Wij zijn vrijwilligers en wij werken uitsluitend met vrijwilligers. Daarom zijn wij op zoek naar enthousiaste mensen die graag een bijdrage willen leveren aan het succes van Radio SKS. Ervaring met radio maken is nuttig, maar niet echt een noodzaak. Kortom, wij zoeken vrijwilligers. Vond ik ook. Ik heb 12 minuten. Ik heb even een soort gemiddelde genomen. Van ik zelf een pauze neem. 12 minuten. 12 minuten vrij? Oké, nou, wat eten we erbij vandaag? Een maaltijdreep. Een maaltijdreep, nou ja. Sommige dingen gewoon lekker hetzelfde. Het is 12 uur. 12 uur is van ons allemaal en de lunch al helemaal. Dit is het NOS Journaal. Martijn Nijhuis, goedemiddag. Goedemiddag Gijs. Het treinenverkeer van en naar Amsterdam is stil komen te liggen. Komt door een storing bij de verkeersleidingspost van ProRail. Die storing lijkt inmiddels opgelost, zegt het bedrijf. Maar dat betekent niet dat reizigers direct in kunnen stappen. Wat in Amsterdam en Rotterdam gebeurt, dat merk je ook gewoon in de rest van het land. En die dienstregeling zit zo ingewikkeld in elkaar. Dat is gewoon een soort puzzel. En als je één steentje weghaalt, dan heb je aan de andere kant van de puzzel daar ook last van. Dus dat duurt nog wel even. Het geldt dus ook voor de treinverkeer van en naar Rotterdam, dat eerder vanochtend ook stil lag door een stroomstoring in de binnenstad. 5 mannen die vorige week zondag meededen aan de rellen op het Museumplein in Amsterdam zijn bestraft door de politierechter. De zwaarste straf was voor een man van 30 uit Medemblik. Die werd veroordeeld tot 3 weken cel en een taakstraf van 40 uur. De straf is zwaarder dan gebruikelijk omdat het de week daarvoor ook misging op het Museumplein. En dat hij en de anderen toch waren gekomen voor een demonstratie die verboden was. In de jaarbeurs in Utrecht is een grote vaccinatielocatie geopend. Vandaag kunnen daar de eerste 700 mensen terecht, vooral 85-plussers die zelfstandig wonen. Er wordt van 8 uur 's ochtends tot 8 uur 's avonds gevaccineerd, zegt de GGD. Dus niet dag en nacht. Wij als GGD hebben er wel een scenario voor klaar liggen. Dat als het moet, dat we weten waar we rekening mee moeten houden om 24 uur per dag te kunnen gaan vaccineren. Het meest ingewikkelde is ervoor zorgen dat we voldoende personeel uiteindelijk hebben voor alle locaties die we gaan openen. En ook dat daar zijn we hard voor aan het werk. Het aantal vaccinatieplaatsen in Nederland wordt de komende weken uitgebreid van 26 naar 55. En Dirk Kuyt is per direct weg bij Feyenoord. Het contract met de oud-aanvoerder en oud-jeugdtrainer is in overleg ontbonden. Kuyt werd gezien als toekomstig hoofdtrainer, maar als opvolger van Dick Advocaat koos de club voor Arne Slot. Oh, en hij heeft net nieuw haar. Ja, dat is wel zonde, hè? Ja, dat is vervelend. Ja. Nou ja, goed. Succes, Dirk. Er trekt regen over het land. In het noorden mogelijk ook sneeuw. Daar kan het vanmiddag opnieuw glad worden. Temperatuurverschillen zijn groot. In Groningen rond het vriespunt. In het zuiden maximaal 11 graden. Oké, dankjewel Martijn. Tot over een half uur. Joep. Greetings to my Indians and a high five we take. You do away with the hug and a handshake. I said hello to the love in the world. Open your hearts, people. Let your love unfold. Yeah. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can.
Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. Een banner bij Radio SKS betekent uw site of bedrijfsnaam wordt vele duizenden keren per dag gezien door een multicultureel publiek. Kuliang Panesi Sinesi Blakaman, Radio SKS is voor ons allemaal. Direct resultaat, meer bekendheid en meer bezoekers op uw site. Flexibele plaatsingsmogelijkheden voor een vast maandbedrag. Zeer betaalbaar, al vanaf €90 per maand met opstartkosten van €25. Contractduur minimaal 3 maanden. U steunt ons initiatief en zo kunnen wij de site en het radiostation blijven ontwikkelen. Informatie algemeen telefoonnummer 036 545 1763. Ria Mandjes 036 53 29 43 4. Telefoon 063